Maar ik zat ze verveldig vuur. Hup, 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 hup. Het kunt niks, wie het kunt, dat vier Nederland zelf zijn. En dat duurde de mond of 11, dat vier wie wordt verbrand door stund. Voor dat voor vieren je, en dan zijn vier Nederland zelf. Maar hij had lang maar dat niet zoes, dan kunt er richtig eigen roes. Ja, nu kan ik endlich voor mezelf voorzien. En jongen andere spellen hoeft niet meer. En dat is Jans zo niet de zin. Ja, het Janse jongen ik op niet gewacht. Aan wie de eigen jongen zie je laat. Nun zeg ik wie ik werkelijk ben. Het is ook al zo dol, voorspellen allemaal in bol. Maar dan op de end het leven, daar ben ik en du bist du. En dat is klasse, dat is stoer. Leider doet dat Marian Serve, denn nur die dag, dat is gewiss. Dat schoenen mir die zelf is. Hey jongen, andere spellen hoeft niet meer. En dat is Jans door de zin. Ja, het Janse jongen niet op niet gewacht. Aan mijn eigen jongen zie je laat. Nun zeg ik wie ik werkelijk ben. Hang die kleiers in de kas en zet dat masker af. Die Dreideldag, die sind verricht en die nimmt dich jene af.